Het is dinsdagavond, 9 uur. En op dinsdagavond is er zoals altijd natuurlijk weer tijd voor 12 uur lo. Ik ben Makeda Ja. En zoals altijd ben ik weer heel erg blij dat het weer tijd is dat we verder kunnen gaan met de uitzending. Voordat we beginnen, wat we altijd doen, is dat we natuurlijk kijken van wat hebben we de afgelopen periode behandeld. De afgelopen periode hebben we behandeld de zon en het feit dat we in een zonnecultuur zitten. Maar los dat we in een zonnecultuur terechtkomen, want we zitten niet in een zonnecultuur, laat me herstellen. We gaan naar naar een tijdperk dat de zon heter wordt op onze aarde. Global warming, dat zijn allemaal termen die mensen eraan gegeven hebben. Eén moment. Nee, laat maar open. Ja. Ik ben terug, dames. Want de mensen die voor mij waren, die zijn nu, ze gaan het klaarmaken om weg te gaan. En het gaat gelukkig goed. Nou, dan kan ik nu met meer focus verder gaan. Dus wat ik aangeef afgelopen week is dat we in een kleine ijstijd zitten. Dat kunnen mensen opzoeken. Deze ijstijd die komt op zijn einde. Dat kunnen we zien aan het feit dat de ijskappen aan het smelten zijn. Het water stijgt en de temperaturen op onze aarde die worden heter. Dat gaat gepaard met allerlei klimaatveranderingen. Het zonnetijdperk breekt eraan. We zijn gestart met het kijken naar de zonnecultussen, de zonneculturen die er waren in de ancient time, in de oude tijden. In de tijden dat Blakabuba, Bruinesma, Bing, de Edema van Grondtapu, zoals we nu op dit moment eigenlijk Edema van Grondtapu, de Europeanen met Rome het zijn, waren dat vroeger allerlei rijken die allemaal een zonnecultus hadden. Zoals bijvoorbeeld het Egyptische Rijk, Machu Picchu, Japan had ook een zonnecultus, maar ook de Chinese, Peruanen. Er waren heel veel verschillende zonnecultussen en niet koninkrijken, maar culturen die heel veel betekend hebben en heel veel gedaan hebben op onze aarde, die allemaal een zonnecultus hadden. We hebben gekeken naar het symbool van de zon. En gezien dat het symbool van de zon eigenlijk symbool staat voor goddelijkheid. Zeker in de oude tijden, in ancient times. Oude tijden, tijden van bruine en Blakabuba heerschappij. De grote civilizations, de grote civilisaties die er waren. Zelfs de Rode Khmer in Cambodja, Egypte, de Kelten, de Draviden in India, de Olmeken, de Mayas, de Incas, de Hopi, de Sunni, Lemurië, Atlantis. Dat zijn allemaal hele grote beschavingen die geweest zijn. En die hadden allemaal een zonnecultuur. Ze zijn te herkennen aan megalithische gebouwen, zoals de Paaseilanden, die grote hoofden op de Paaseilanden, de grote piramides die er zijn. En eigenlijk overal heel veel landen in de wereld. De piramides die vandaag aan de dag nog steeds niet gebouwd kunnen worden. Dus al deze oude civilisaties, die hadden te maken met, daarin stond de zon als symbool centraal. Voordat we beginnen kijken we natuurlijk altijd ook naar de 3 werelden die er zijn. De wereld van de Vader, de celestiale of hemelse wereld. De wereld van de spirits, van Tatayao, van de Wintis. De verschillende afdelingen daarin. En de wereld van het koninkrijk van Mama Aisa, van de mens, het stoffelijke. Het grofstoffelijke wereld waar wij als mens eigenlijk helemaal van zijn. Want wij
heersen over de dieren en over al het andere leven wat hier op deze planeet nog allemaal aanwezig is. Die 3 werelden die zijn er. En deze 3 werelden die werken onlosmakelijk met elkaar samen. Wij op aarde zijn gebonden aan de wereld van de planeet. Wij zijn gemaakt, de planeet is gemaakt om te voldoen aan onze eisen en aan onze wensen. Zelfs het feit dat we 37 graden Celsius zijn, heeft te maken met ons en de afstand van de zon naar de aarde, zodat wij kunnen leven in de atmosfeer van de aarde. Alles wat op aarde is gemaakt, aanwezig is er om ons, als het ware, om ons te dienen. Dat wij als mensen in onze koninkrijk aanwezig zijn. We hebben het ook gehad over wat een dimensie is. Afgelopen week hebben we gezegd, aangegeven, opgezocht dat een dimensie een sfeer is, een gevoel. Dus hoe jij je voelt heeft te maken met welke dimensie je bent. Vandaag gaan we verder met het doorlopen van wat eigenlijk een zonnecultus is. We hebben het gehad over zonnecultussen kun je herkennen aan de piramide, aan de grote stenen gebouwen. Piramides in de verschillende landen, overal in de wereld, zelfs in Tibet hebben ze een piramide. Bepaalde piramiden hebben wij mensen nog niet eens ontdekt. En andere zijn zo heilig dat wij niet eens toegang ertoe hebben. Er zijn zelfs piramides onder water. Naast de piramide en andere grote gebouwen heb je bijvoorbeeld ook nog de Sphinx in Egypte. Je hebt de hoofden van mensen, paaseilanden, op de paaseilanden, maar ook nog de hoofden van de Olmeken en die overal eigenlijk in Midden- en Noord-Amerika gevonden worden. Maar daarnaast heb je ook nog heel veel onverklaarbare kunstwerken die zelf helemaal vanuit de hemel en vanuit de lucht te zien zijn. In Zuid-, Midden- en Noord-Amerika heeft het bos heel veel werken van deze oude beschavingen. Het bos heeft ze opgenomen, waardoor ze niet eens te zien zijn. Mensen die in Cambodja zijn geweest, die hebben daar kennis kunnen maken met de Angkor Wat. Dat is ook iets of een kunstwerk uit zo'n oude civilisatie, zo'n oude beschaving, wat er al lang niet meer is. Vaak doet men als men over deze beschavingen leest, als je erover leest, dan schrijft men wel eens dat de mensen daar primitief waren. Vaak geeft men aan dat ze nog niet eens het wiel hadden uitgevonden. Maar nog steeds weten wij vandaag niet hoe ze de piramides hebben gebouwd. Want om de piramides te bouwen moet je wel heel goed zijn in wiskunde, algebra, natuurkunde en al dat soort kennis waar je heel lang voor naar school moet gaan. Dus je mag dan aannemen dat mensen die dit soort grote werken bouwden, wijze en slimme mensen waren. Anders bouw je dit soort grote bolwerken niet. Ook hebben mensen aangegeven dat als ze in dit soort, als ze op plekken komen waar dit soort kunstwerken er zijn, dat je terug kunt zien dat er vroeger daar grote steden er waren. Bigi foto binnen de rabe.
Mensen zitten heel erg te kijken van en zich af te vragen hoe hebben mensen dit alles gebouwd. Men vindt er obelisken, dolmens, beelden, grote gebouwen. Komt erop neer dat de mensen daar in die tijden heel veel wijsheid hadden. Wijsheid waarvan men zegt dat wij die nu vandaag aan de dag kwijt zijn geraakt. We kunnen ons vandaag afvragen van waarom hebben deze mensen en hoe hebben deze mensen eigenlijk al deze grootse werken gebouwd? Waar geloofde men in? Wat wisten ze? Waarom noemen wij ze vandaag aan de dag een zonnecultus? Wat wisten die mensen over de zon? Als we terugkijken in boeken en we gaan verder zoeken, dan levert onderzoek ons op dat deze mensen niet tegen de zon aankeken, zoals wij vandaag de zon zien. Wij die vandaag leven, zien de zon als een grote vuurbal waar de planeten die wij kennen en die in onze zonnestelsel zitten, omdraaien, een baan om hebben. We weten dat wij leven in een zonnestelsel en dat zonder zon er geen leven is op onze aarde. De mensen uit vroegere uit de zonnebeschavingen, die zagen de zon als de materiële zijde van een andere zon die ze niet zagen. Dus de zon, zoals wij het zien, was de zichtbare kant. In hun geloof had de zon ook nog een spirituele zijde. Dus de zon had ook een onzichtbare vorm. De zichtbare zon, de materiële of de materiekant, dat was de zon die we iedere dag aan de hemel zien. Die opkomt en neergaat, van waar wij als mensen op de aarde tegenaan kijken. Maar in principe is het onze aarde die om de zon heen draait. Wij vandaag aan de dag praten bijvoorbeeld nooit over het feit dat de zon ook nog een geestelijke kant heeft. Een spirituele, onzichtbare kant. In Egypte noemde men die kant van de zon de hidden god. Dus mensen uit oudere beschavingen keken tegen de zon anders aan dan wij. Voor hun was onze wereld duaal, tweeledig. De zichtbare en de onzichtbare wereld. En dat was in alles zo, ook in de zon. Dat hebben onze voorouders voor ons achtergelaten. De afgelopen weken hebben we het vaak gehad, of veel gehad, over de kabras, over onze voorouders. En dat onze voorouders in het onzichtbare zitten. Maar we hebben ook gekeken dat onze voorouders veel verder gaan dan alleen de voorouders, de biologische voorouders die tijdens slavernij zijn overleden. Onze voorouders gaan veel verder, hebben we gezien. Ze gaan zo ver als tot bij het begin van de schepping van onze planeet. De schepping van onze natuur. De schepping van onze werkelijkheid. De mensen van de oude beschavingen, van de zonnebeschavingen, die zagen de zon als een bron van licht. En licht is leven. Maar naast leven is licht ook kennis. Zij zagen de zon als de grootste voeder van al het leven op aarde, zichtbaar en onzichtbaar. Dus als het bron van en de voeder, de grootste voeder van al het leven, zicht en onzichtbaar. De mensen zagen de zonlicht, de zonnestralen als bouwstenen van het leven. Wij weten dat onze zon een ster is. Wij weten dat onze zon in ons zit.
Dat onze jeje stof is van deze ster die we zon noemen. Onze voorouders zagen de zon als de koning van de schepping. Voorouders vergeleken de zon als de zoon. Zon en zoon lijken op elkaar, zoals hoe je het uitspreekt en ook zoals hoe je het schrijft. Wij kinderen van 12 Lo hebben melanine. Melanine, dat is de pigmentatie van onze huidskleur. Of dat is een gevolg daarvan. Maar melanine wordt gemaakt door een hormoon in ons lichaam. Door een gland. Het resultaat is dat wij dus een gekleurde huid hebben. Het is een hormoon die afgegeven wordt aan ons lichaam. Melanine geeft ons de mogelijkheid om het zonlicht om te zetten, om te buigen naar kennis. Nu we leven in een ijstijd, is de zon niet op zijn kracht. Maar we lezen en we horen iedere dag dat de zon steeds sterker wordt. Het verandert onze planeet. De ijskappen die nu nog zichtbaar zijn een teken dat we dus in een kleine ijstijd leven. Het moment dat de ijskappen gaan smelten, dan moet het water ergens naartoe gaan. En dan neemt de temperatuur op onze planeet wordt hoger. Tatayao wordt gezien als een Songado, een zonnegod. Gado van een ademende wereld. En adem, dat is leven, het is geest. Dat gaat samen met de zon. In de natuur hebben ze het over fotosynthese, bladgroen, wat de zon nodig heeft, kleur, alkaline. Dat zijn allemaal dingen waar wij, 12 Lo gekleurde mensen, mee te maken hebben. Alles wat kleur heeft in de natuur heeft te maken met de zon. Zonder zon geen leven. Zon is daarnaast ook vuur, is een vuurbal. De zon wordt gezien in oude culturen als een heiligmaker. Wordt als heilig beschouwd. De zon is ook degene die het mensenlichaam kan helen. Beter maken, gezond kan maken. De ziel van de mens wordt gezien als een 1/10.000ste deel van een speldenprik. En het wordt gezien als de zon in een mensenlichaam. Dus de ziel is een hele kleine zon die het mensenlichaam animeert, tot leven maakt en in leven houdt. En daarnaast ook de temperatuur van een mensenlichaam, die 37 graden Celsius bepaalt, van een gezonde lichaam. Het vuur wat de zon afgeeft, is een vuur die in eerste instantie niet gemaakt is om de mens te branden. De zon hoort de mens niet te branden. Er is iets gebeurd waardoor vuur de mens is gaan branden. Doordat libisma trefu anana is het nu zo dat asong en dat faya ebrong unulik libisma en ebrong as ching isa de. Maar zoals onze voorouders van zonnecultus ons hebben laten weten, is alles twee. Alles bestaat uit twee. Ching nanga yeye. Dus het lichaam wat wij hier hebben, is de grofstoffelijke lichaam. Onze yeye heeft ook een eigen lichaam.
In de boeken die we lezen en die er nu zijn, noemen ze dat lichaam. En de plek waar onze Jezus vandaan komt, noemen ze Adam Kadmon. Adam Kadmon. Dat is een lichtlichaam, gemaakt van de stralen van Asom. Men zegt zelf dat water of elektriciteit zelf een attribuut is van de zon. Onze voorouders hebben voor ons achtergelaten dat alle 4 elementen Jezus zijn. Dat wanneer we ze hier op aarde zien, dat we dan hun stoffelijke kant zien, maar dat ze ook nog hun Jeje-kant hebben. Vuur wordt gezien als glorie van de zon. Dus wij moeten weten dat de zon spiritueel ook aanwezig is. En dat de spirituele kant van de zon voor ons verborgen is. Onze voorouders van vroegere tijden, die keken naar de spirituele zijde van de zon. Die keken naar de verborgen zijde van de zon. En niet naar de fysieke kant van de zon. Ik ga even een pokoe zetten. Want ik ben nu al op de helft van de tijd. En na de pokoe ga ik dan naar deel 2. Maar nu ga ik even een pokoe zetten. Matado yokau no mubaro na de dokare. Matado yokau no mubaro na de dokare. Gabriel. Nou, we zijn weer bij deel 2 van de uitzending vandaag. We hebben het al over de zon gehad. Dat de zon is cultus. Ik vind cultus eigenlijk een vervelend woord. Maar ik moet het toch gebruiken. Laten we het, of we kunnen het ook eigenlijk vervangen voor de zonnebeschaving. Hè? De zonnebeschaving of de beschaving, de oude beschaving, waar onze voorouders, waar onze blakabuba regeerders waren. Die aanbaden niet de fysieke zon. Maar ze hadden wel een link met de spirituele verborgen zon. De wetenschap van vandaag accepteert dat er meerdere dimensies er zijn. Dus die fysieke dimensie waar wij in wonen. En dan die spirituele dimensie waar eigenlijk datgene woont wat wij niet met onze ogen kunnen zien. De wetenschap vandaag die accepteert dat er meerdere dimensies te zijn. Die we niet met onze ogen zien. Maar waarheen bijvoorbeeld de ziel van de doden heen gaan. Als we het hebben over dimensies, dan heb je hogere en lagere dimensies. Wij mensen zitten op een bepaalde dimensie, waar wij dus kunnen leven. Maar er zijn ook dimensies die lager zijn dan de dimensies waar wij mensen vandaag leven. En er zijn hogere dimensies waar wezens leven die intelligenter zijn dan wij. Die spiritueler op een hoger niveau zitten dan wij. Er zijn vele verschillende dimensies. En de mens is alleen maar in staat om die dimensies te zien waar hij nu op dit moment in leeft. Noem het de derde, noem het de vierde dimensie. Onze fysieke zon, die bestaat dus ook als een geestelijke entiteit. Het is een
materiële entiteit, zoals hij daar aan het firmament aan de hemel brandt. Maar onze zon heeft ook een JJC. En daar is hij dus ook in een JJ-dimensie, in een JJ-sfeer. Wat de boeken aangeven, is dat de zon dus ook spiritueel vuur en spiritueel licht heeft. Sterker nog, dat wij mensen ook spiritueel licht zijn. En licht is leven, licht is kennis. Dus als de zon spiritueel licht heeft in een andere dimensie, dan weten we ook dat die dimensie eigenlijk de bron is van alle schepping. Want de zon is de levensgever van al het zichtbare wat wij met onze ogen hier kunnen zien. Maar we weten dat alles eerst geboren wordt in Jejekondre, in het onzichtbare, voordat het naar het zichtbare komt. Dus alles in creatie, alles in de schepping wat we zien, heeft een Jejekant. Deze kennis is bekend, was bekend en staat in alle informatie die onze voorouders hebben opgeleverd en aan de wereld hebben gegeven. Alle zonneculturen weten dat alles wat is zijn oorsprong en zijn bron heeft in de spirituele kant. Dus ook vuur. De boeken geven aan dat het ontstaan van vuur, de bron van vuur, is terug te voeren tot de hoogste en de oudste dimensies die er zijn in creatie. Er staat geschreven dat vuur de macht is die het leven onderhoudt en ondersteunt. Vuur is iets dat voor ons niet is te bevatten. We kunnen vuur ook niet kennen. Vuur was bij Anana en Tatayao. En ik heb al eerder aangegeven dat vuur no mag bro uno en no mag verschroei uno. Maar na asjing in sa umfadong, asjing sa anana eshi onrein. Maar asjing sa anana meggi uno is anders dan asjing in sa welibiti de nade. Want if alles aan op een dualiteit, de asjing in sa welibi nang asjing sa anana meggi uno volgens dat umfadong. Dat er toe boom bigi verschil in de toestien dat die. Dus die abba geestelijke, dan een stoffelijke. Een stoffelijke idede. Want ananatak. Een stoffelijke no ikong in hemel kondre. Een stoffelijke na materie. En anana de in materie. Anana de bovenmaterie. Anana is immaterieel. A song sana faya na edemang voor a zonnestelsel pe unu planeet in Libi. A song na wan creator, wan voor den creator voor Libi tapa planeet ja. A song niks na kan Libi zonder a song. A song no de tap grond tapu of no de in aarde. Maar a zonlicht
de in alasani san dit op aarde. A zonlicht de in unu. A de in wambong. A zonlicht de in alla meti sawenyang. In alla groente sawenyang. In alla fruit sawenyang. In alla san a licht voor a zon de. Wij leven in een atmosfeer wat verlicht wordt door zonlicht. Zon is een bron van al het licht wat er is. Van vuur, van aardslicht, van elektriciteit, van sterrenlicht. Het reflecteert op maanlicht. Want een maan, een moentje schrijft naar afvaya. Een moentje reflecteert afvaya voor de zon. Zonlicht zit in de kleinste atoom. En ons lichaam bestaat uit atomen. A zon die in alasani lik licht en lik warmte. Maar toch a zon overstijgt alasan sande. Want a zon na a planeet aarde aan a wang. A zon door in macht na door in kracht or alasani in a planeet tapen presi. Lik wan kitty sang krala tringining. Da adraad sang tringi ala den krala en orde tap depressie dat emotionelijk a machti fu a song. So a song machti or ala den planeet tap depressie. Zodat den kan make den baan om a song. A song is zo belangrijk dat in a cultuur fu Amerika, de Amerikanen. Het was maar belangrijk dat er was ster, was star. Dat als mij kies was VIP behandeling. Dus je nou een ster, dan word je ook veel meer betaald. Dat je mag kon kudu, want je nou een ster, je doet een sani. Sa tras man man doet dat de paye boom voeren vind. Dus voor den bigis maf unu lip na baka en voor den bigis maf unu ben bribi. Dat baka asong sa unu ishi nang uai wa onzichtbare centrale som de. En dan ben de adetanga de heeft die de. Dat na ayeye fu asong. En dat na onzichtbare som dat die. En na een levensgever voor al het zichtbare sa unu ishi nang uai. Aigi alasan libi. De sterren, aigi libi. De planeten, aigi libi. En zo alibi sa weshi nang ai aigi libi. Ook toe sansa uno no eshi nang ai. Dus het gemanifesteerde en het verborgene. Het onzichtbare. De bigis maf uno tegi uno dat a onzichtbare zon die si a heer kosmos samen. Lik een soort lijm. En dat de onzichtbare zon die zie. Nou een ultieme bron voor licht. En een hele schepping. Een hele creatie die daarvan afhankelijk. Als zon die zegt energie. Alle sterren. Zijn de. Ooit ben de. En alles maar kan denken om een energie de in een ster. Want als je ziet een song en dat je ziet een macht die een song abi. Dan laat dan een je song. Dat een energie maar dan de aanwezig in het kosmos. En als zon die zie, dan een wat hogere dimensie. En in een hogere dimensie dat die. Alles aan naar je motto. Dat naar een bron. Voor uno deel voor a kosmos. De bigis maf uno in bifoten de be ap akoni nanga asabi disi a knowledge disi. A knowledge disi de ete. Maar ana dena alas mamoro in grond tapu den du furu. Voor por a koni nanga asabi disi abra a bron a yeye fu a song. Sa de bigis maf uno be sabi den bron furu kennis
A furu kennis den puru en de tik ete en ade ete maar de praten nanga dem chief grondtapu sa elibiti de na day. De bigis malima gi uno na baka dat a song, a onzichtbare song, en a bron voor unu yeye, voor unu kra, voor unu jojo en voor unu hei srevi. Unu winti cultuur no etak furu abra unu hogere zelf. Etak furu abra unu kra, furu abra unu yeye, un jojo, maar no furu abra amoro hei wang. Aladeng un kra, un yeye, un jojo na alamala, zijn allemaal lichamen. En niet zomaar lichamen, zijn lichamen van zijn kennislichamen. Lichamen zijn op een bepaalde koning, een bepaalde sabi, een bepaalde programma. Ik kan je ook toe, like een programma in wasje abeng beperking. In uw afdeling die ze abi koning nanga sabi, sa ego, sa rijken tot een bepaalde hoogte. Dat te iwan apmoro koning nanga sabi, dat imus go in een trashing. Het universum voor unu afuru licht, voor verschillende soorten licht. Het universum voor unu abi. En a bron die si, a yeye fu a song, a bron die si, sa unu song na wang zichtbare vorm ving. Maar a bron die si, intracultuur des mai karen prana. De karen bron van al wat, van alle leven. De bigis maf unulim na baka dat alasan na overal hetzelfde. Fa ade na lokto so ade ook to na grong. En fa ade in zee so ook to ade na doro zee. Lek fa asong apwa yeye, unu libisma ook to apwang yeye. Lek fa asong na asili fu a kosmos, so unu ook to apwa sili sana a levensgever voor unu sting. Alles aan de geest, na materie. Maar sana moro mooi wa na dat ayef unu na ayef asong mek fu azelfde substantie. Dus letterlijk omdat unu mek fu azelfde yeye substantie, azelfde yeye stof. Letterlijk unu na chin fu asong. En de belanine en mekengi unu mogelijk dat voor die licht na kennis unu lek blaka buba, unu man broko kennis sa ek moto uit a kosmos in de vorm van zonlicht, dat unu man broko in en dat unu man begrijping en dat unu man de in staat voor praten die den trafo kuta grondtapu. Dat a jou tegen unu dat unu moest brieven in a licht terwijl we liebe eten in a licht. Dat na de woorden voor dat a jou. Geloof in het licht terwijl je nog in het licht bent, terwijl je nog in het licht leeft. En dan loopt to libgi unu na baka van. We have to reunite nanga het licht. Dus asong nou een bron voor unu bestaan, voor ons zijn, voor unu bewustheid. Een bewustzijn naar licht. Alla dentra kulturu di waka pos a kulturu insanti de unde sa unu eka a Babylon kulturu. Alla de oude kulturu de beherken a belang voor a song. Dat a song ben betere unu terwijl je fasi en stin fasi. De oude kultuur dus de besabitak libisma silino e dede
Bika licht no edede nooit. Energie no edede. De bigis maf unu besabitak. Je draai kom baka. As ching ye lisu. Ma iyeye ego baka na asong. Reïntegratie. Reïncarnatie. Reïntegratie. Dat asili ego baka naar het licht. Naar een spirituele som. Pot eten een pokoe. En dan, als we dan terug zijn, dan, ja, dan gaan we dan verder met deel 3. We zijn beland bij deel 3. Deel 3 van eigenlijk de zonnecultus. Ik heb al aangegeven dat onze ziel gezien wordt als een kleine zon. En onze ziel houdt onze lichaam in leven. Zo houdt onze zon, die we aan de hemel zien, ook onze planeet in leven. Onze planeet is dan een groter lichaam dan het lichaam wat wij als individuele mens hebben. De zon is dan licht. En het licht van de zon wordt gebruikt om te creëren. Maar wat creëert eigenlijk het licht van de zon? Het licht van de zon, wat kennis is, creëert dus twee, de dualiteit waarin we leven. En deze dualiteit, die zien we terug in het verhaal van Genesis. In het verhaal van Adam en Eva. Het zonlicht creëert wijsheid en kennis. Moet opgenomen worden door iets. Dat iets noemen wij de conscious en de subconscious. De subconscious wordt gezien als een vrouwelijke passieve kant van eigenlijk de bewustzijn van de mens. En de conscious wordt gezien als de actieve mannelijke kant. Zonlicht die zorgt ervoor dat wij met onze hersenen, die ook in twee zijn verdeeld, een mannelijke en een vrouwelijke kant, in staat kunnen zijn onze conscious en onze conscious informatie tot ons te nemen. De subconscious kant van onze hersenen, de vrouwelijke kant, noemen ze Eva. En de mannelijke kant, Adam, dat is de conscious kant. Onze voorouders geven aan dat de vrouwelijke kant, de subconscious, het onbewuste, slapende is. Het is te manipuleren. Men verwijst daarom ook naar het verhaal van de slang. Dat de slang dus Eva kon manipuleren en niet Adam. Hoe manipuleer je dan onze subconscious? Daar gaan we het volgende week over hebben. Want de zon, die brengt wijsheid en kennis. En een upgrade waar we op dit moment op onze aarde aan toe zijn. En licht, zonlicht, dat is eigenlijk de drager van deze kennis. En onze hersenen moeten in staat kunnen zijn om de kennis die vanuit de zon naar ons gebracht wordt, op een conscious en op een unconscious manier te kunnen nemen en daarvan gebruik te kunnen maken. Onze voorouders geven aan dat we zowel onze linker als onze rechter hersenen moeten gebruiken. Dus zowel de mannelijke als de vrouwelijke kant. En de mannelijke kant, de actieve kant, is dus de conscious kant. En de vrouwelijke of de slapende kant is dan de unconscious of de subconscious. De conscious kant is klein en de unconscious kant is heel groot. 95% van onze alle kennis wat we tot ons nemen. Dus volgende week gaan we verder met onze bewustzijn en onze onbewustzijn en wat onze zon ermee te maken heeft.
We zijn gekomen aan het einde van deze dinsdag. Dank u wel en ja, tot volgende week, dames en heren. Ik ben Makeda Ja. Zoek me ook op YouTube, want daar vind je alles. Alle uitzendingen, die plaats ik dus ook op YouTube. We were slaves in Egypt. We belong to the Father, ain't no pledge of allegiance. Both to celebrate that killing that he didn't need you. Both to keep the holy days, don't be like the heathen. Said that for a reason. We in Babylon, coming back without a warning like a